Wel, wij zijn bezig met de opstelling van de beelden en schilderijen voor Kunst in de Troost, die volgend weekend geopend wordt en ook het weekend erop nog tentoongesteld wordt. Ja, en hoeveel kunstenaars zijn hier ongeveer? Er zijn in totaal een 25-tal kunstenaars uitgenodigd, voornamelijk uit België, maar ook uit Nederland, uit Wallonië, dus het is wel een beetje een mengeling. We hebben bij de uitnodigingen een brief gestoken waarmee je kunt voorintekenen voor een ets van Francis Méan. Er zijn 10 exemplaren, genummerde exemplaren van beschikbaar. En tot de opening van de tentoonstelling zijn die beschikbaar aan verminderde prijs. Daarna is het de volle prijs. De opbrengst is inderdaad voor de restauratie van de basiliek en van het klooster zelf. De mensen kunnen dat voor het ogenblik zelf zien als ze naar de toren kijken. Voor het ogenblik wordt het dak gerestaureerd en er staat een volledige stelling rond. Dus daar wordt de opbrengst van deze tentoonstelling aan gespendeerd. De opening is nu zaterdag 14 april om 14 uur. Dan zijn we ook open tot 6 uur 's avonds. Dan zondag in de namiddag is er ook de tentoonstelling open. En het volgende weekend, het kermisweekend van de jaarmarkt hier, zijn we geopend zaterdag namiddag, zondag namiddag telkens van 2 tot 6. En de maandag tijdens de jaarmarkt van 11 tot 6. Wel, ondertussen is dat een referentie geworden. Volgend jaar vieren we de 20ste keer dat we de tentoonstelling inrichten. De mensen kennen hier de tentoonstelling. Niet enkel in de buurt, maar ook van verderop komen er vele bezoekers en ook kunstenaars. En het is natuurlijk zeer belangrijk voor de zusters zelf om de restauratie verder af te werken van wat we meer dan 20 jaar geleden begonnen zijn.